Willy Evers tocht even een rondje langs de jachten. Ze listen er mooi op haar plak op de Ieremoon. Hoe stellerij maakt de havenmaster hem net echt druk. Ze hebben goede controle. Wij zien er eigenlijk op toe ja, dat wij met de 3 gezinnen hier wonen. En dat geeft ook een bepaald idee van dat er veiligheid is, omdat we er zelf op kijken. Ja, en dan hebben we na 10 uur hebben we nog tot de volgende morgen 8 uur nog een bewakingsdienst eigenlijk. Die mensen die controleren ongeregeld. Maar dat wil zelfs net zeggen dat er nooit wat stellen wordt. De mensen moeten zelfs ook wat waantje in die vrij. En dat mankeert er nog wel zo'n. Wat is hier nou goed en fout aan? Nou ja, hij ligt gewoon met lijnen vast, dus dat is jammer. Maar de buitenboordmotor op zich die is wel goed afgeschermd. En er zit een speciaal slot op voor antidiefstal. Hier ligt dus een schip met buitenboordmotor. Dat is gekoppeld aan het schip met een staalkabel, met een slot eraan. Hier wordt het dan moeilijker om weg te komen. Dan maar is de eigenaar van een jachtvreetje. Hoe veilig is uw boot nou eigenlijk? Nou, daar denk ik eigenlijk nooit over na, want die ligt er altijd weer. Dus ik hoef niet zo lang na te denken erover. En hij is wel zo groot dat je denkt van ja, als hij die meeneemt, dan valt hij overal op. Dan willen we hem zien. Ja, natuurlijk. Prima. Dit is hem. Ik zie het al, een blauwe boot tussen alle witte. Ja, dus dat... Nee, daarom heb ik er nooit over nagedacht eigenlijk. Ze met dem Fuß daar reingetreten. Oké. Wat is nou de ultieme tip voor een boten-eigenaar? Nou, leg je spul goed vast, berg het op in de bakskist of binnen. Ja, vooral buitenboordmotoren. En dan je bijbootje goed vastleggen. Dat is het enige, want dat zijn de meeste geliefde spullen eigenlijk. Ik ben hier om u te waarschuwen. Ja, nou bedankt hoor. Ik ga erover nadenken.